Ik lijk wel scheel. Ik loens een beetje. Doei! Lekker 9 uur rijden naar Blanchebally. Ik weet niet wat ik gedaan heb, maar opeens is mijn hele fucking... Maar het zit ook overal! Hoe de fuck heb ik dit gedaan? Ik heb toch niks tegen mijn gezicht aangedaan, Emma? Ik ben net met jou naar boven gelopen. Ik heb alleen dat wasrek opengetrokken. Maar ja, daarna heb ik toch niet zo aan mijn... Ik heb toch niet... Ja, ik heb toch niet helemaal zo gedaan. Het zit echt over. Ik had het gewoon niet eens door. Kan je zegt opeens, wat de fuck heb je op je gezicht? Roxy. Niet te blaffen. Jij ook nog even één voor de vorm meedoen. Ze doen even steenpapier schaar naar de Chinees moet lopen om eten te halen. Oké, go. Steenpapier schaar. Boom! Je bent dood! Je moet gaan! Ik heb al zoveel te doen. Wel, denk je hem. Ze liggen er wel een beetje dooi bij allemaal. Vanochtend was het blaffen, blaffen, blaffen. Nu liggen ze allemaal gewoon maar in die hokjes. Dat mocht ze. Meisie, je ziet er zo zielig uit. Wat wel fijn is. Ze leeft. Wat lig je er verloren bij? Met die rattenstaart er zo tussendoor. Allemaal derde. Volgens mij is het een dochter van mami. Ik weet niet zeker. Is die dochter van mami toch? Lasse heeft een panty op de harses en die gaat nu naar binnen. Maar ze ruikt die toch slimmer, ik. Is dit? Oh, no. Je bent een implanter! Dit is een test, ja? Ik gooi er zo bij me op! Wat? Ze heeft een panty op de harsjes en denkt nu dat ze een inbreker is? Nou, we gaan weer door met de dagelijkse orde. Dit helemaal gaat! Meadow, je wil heel graag spelen, maar kan niet. Moxie is geopereerd. Ik heb even van een panty een broekje gemaakt. Ik kijk hoe ze erbij ligt. Oh, je bent zo'n zielepietje. Nou, dat is ze hoor, met haar monster. Oh, kijk toe. Klein kefse autootje is naast die van Beerte. Nou, Meert. Wat een monster, jongen. Oh my god, Kef. Hé, hey, Tutti niet gaan uitlachen nu, hè? Wat heb je naar de werk gebracht? Zo. Ik heb trouwens wel gevlogd dat jij gisteren daar aankwam met je beest. Goed zo, Moxie. Plasje. Zo, flink plasje. Je onderbroekje. Moxie heeft dus sinds dat ze gesteriliseerd is, dit pantietje aan. Zien jullie die kabouters? Die zetten ze dus voor de huizen, want bepaalde mensen bang zouden zijn
met dit soort poppen en daardoor niet inbreken. En dit is onze grote vriend Binky. En die flikt hem altijd als wij hier voorbij lopen. Hey Bink, rustig maar hoor. En we lopen dus nu naar de Chinese supermarkt, want we hebben volgende week iets leuks, iets nieuws, iets een surprise. Daar hebben we nephaar voor nodig. Maar voordat we dat echt gaan gebruiken, willen we dus wel een keer oefenen. Door de plas lachen. Oh, dit is grappig. Mox is bang voor water. Kom Mox. Ja, keihard te rennen. Oké, we hebben nephaar gevonden. Oh, wauw. Zwart. Bruin. Bruine nepharen. Echt iets van mij. 56. Past wel bij mij, denk ik. Dit hoor. Hoe bevalt je verjaardagscadeau? Heel goed. Nog steeds blij? Ja. Nou kijk, daar rijdt het eerste autootje dat meer te reed. Even drie keer zo groot geüpgrade nu. Meer, met deze grote auto mag je me gewoon voorgooien hoor. Ze stoppen toch wel voor je. Oh jongen, we zitten ook zo vet hoog. We komen bijna boven alle auto's uit joh. Even eruit springen. Kijk eens wie er zijn! Ze leven nog! Hallo meisjes! Hallo! Leven jullie nog? Ja. Wow, Iris, of Alexie, bent bruin? Hij is schoot helemaal niks van. Kijk even! Ja, maar niet terug. Kitje! What the fuck? Oh ja, jij kan wel onder water rijden, hè? Ja. Ja. Hij is onder de schoot. Jezus! Ah, hoezo dan? Goedemorgen. Ik heb net na 3 uurtjes slapen het kantoor geopend. Voor een trip die vertrekt nu. En dan komen de mensen binnen hier. Dan eten ze een tostietje. Pakken ze een kopje koffie of thee. Een glaasje water. Vertel ik een beetje wat het plan is en wat het idee is. Wachten op de gids en de bus. En dan vertrekken ze. Dus we gaan ze nu nog even uitzwaaien. Doei jongens. Veel plezier. Zij vertrekken voor 3 dagen naar het netwerk. Nou, we gaan even naar de dierenarts, want Meadowtje. Deze man ging mij is een beetje ziek. Meadow heeft iets verkeerds gegeten, stiekem. Nu is ze niet zo lekker en ze heeft al best wel veel overgegeven, maar ze wil ook niet meer echt veel eten. Dus we gaan even met haar naar de dierenarts kijken wat er is. En natuurlijk is het weer heerlijk weer in Paramaribo. Wat is dat dan? Ik dacht van Google of zo. Ja! Babyhondje. Hey. Roegram is een soort van de McDonald's onder de Rotti. Dit is het Roegram logo. En wij gaan even Rotti halen voor het eerst bij deze Roegram aan de Wilhelminastraat. En Meertens auto past niet door de drive-thru, dus we moeten binnen gaan halen. Pff. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, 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 bells. We hebben dus Rotti gehaald. Het duurde letterlijk, nou, 30 seconden. Dus het is lekker voorgekookte Rotti. Nou, even kijken wat er allemaal in jouw verpakking zit. Wow, zoveel kip. Lekker. Hallo, Lily. Nou, hier is papa. Kijk, schat. Even een fijne reis. Ja, dankjewel. Nou, daar zijn ze dan. Ja? Nog 1 keer knuffelen. Meert en ik zijn onderweg naar Allegria. Volgens mij is Allegria een ijssalon. Als ik het goed heb. Maar
Een vriendin van ons, Lisa, dat vorig jaar ook hier in Suriname was. Die deed eerst, heeft ze dat ook wel eens een keer gedaan. En wij zijn daar nu ook weer voor gevraagd door een dame hier uit Suriname. En die organiseren allemaal ochtenden voor kindjes, maar ook verjaardagsfeestjes. Maar ook voor kindjes uit een weeshuis om een leuke ochtend te hebben. Organiseren ze allemaal dingen met Disney prinsessen. En nu zijn wij dus gevraagd. Marceline dronken eindelijk uit. Ze mag Elsa spelen. Wij prinses wilden spelen. En ze had al een Moana. Dus ze hoeft eigenlijk nog maar twee erbij. Anders was Nikki ook meegegaan. Maar Nikki gaat gewoon de volgende keer mee. We gaan met z'n drieën. Maar ik word Elsa. Meerte wordt Anna van Frozen. En dan is er dus ook een meisje dat Moana speelt. En Nikki zou dan bijvoorbeeld Belle spelen. Dus wij gaan daar nu naartoe. En ik ga wel filmen, want we moeten volgens mij een uur in de haar en make-up. En we krijgen echt een jurk aan. En ik bedoel, al met die schoenen meenemen. Zes weken heb schoenen hier. Dus ik ben al heel benieuwd wat het wordt. Maar dat ga ik natuurlijk allemaal vastleggen op de camera. En Meert? Ik ben benieuwd. On cars gone and the house empty, bank bill with no credit card, no cash money, but the pain plenty like no. Zijn we klaar voor? Meert om je door te pruiken? Kom op, pruiken, kom. Kijk, dit is mijn kut. Hi. Wat is dit voor leuk? Hallo. Petje. Siske de rat. Nee, joh. Schattig. Leuk. Dag schat. How are you? Allemaal zo lekker in make-up. Ja. Ik niet hoor. Was het geluk met verhuizen? Ja. Ja, dat is niet echt verhuizen. Het is een paar spullen van mijn moeder waren nog af. Ja. Die loos waren tv. Van de trap af. Ja, ouder. Ja, 200 is voor deze. Grote zonder ei. Nee, met ei. Hoe wordt het dat je zo gaat de prikker uit. Prikker uit, ja. Beetje.